Een van deze tillen is van een morgen officieel in gebroeknaam. De til die in een nijbouwwiek in Serhuis te Veen stiert, moet goed 30 zwelle perkens een plakje aan. De vogels kunnen er zelfs nog 30 nesten bijmaatje. Het is een vervanging van de natuurlijke omjouwing. Omdat in nijbouw op dit moment een soort trespata past wordt en kunststof, is de mogelijkheid om zelfs nesten te maken volle lietser worden. En dat is de reden waarom wij in Friesland zwelletillen deelt zetten. De til is opzet in gearworking met buurtbewoners. Daarnaast worden de kunstmatige nesten gebruikt voor de groepen 5 en 6 van de lokale basisschool. Door er een educatief project aan te koppelen en de scholen erbij te betrekken en ook de buurtbewoners erbij te betrekken, krijg je begrip, draagvlak en ook voor de toekomst ideeën van dat is om die en die reden is dat zo. Je ziet de vogels vliegen, er wordt aandacht aan geschonken en daardoor blijft het gebied ook beter in stand. Het is echt de bedoeling dat de band terug opdrachten meer leren over de vogel. Nou, ik vind het wel leuk. Ja, waarom? Nou, de natuur en het is wel leuk voor de vogeltjes dat ze dit doen. En als ik zeg, hoe ziet een zweltje eruit? Weet je hem dat dan ik? Nou, die is een beetje zwart met wit. En is die grut? Ja, Hoe grut? dat weet ik niet precies. Dit is krek het mooiste, want zo beloekt ze er weer bij. Nou, jonge mensen die je maar kennis maken, nou een section zandje en hier komt dit weer om. En ik vind dit hartstikke leuk, daarom dat wij er op deze wijze om uitwerken hebben. De til in Serhuis te Veen wordt ook gebruikt voor een proef. Er wordt de komende tijd zien of loodseffecten meer vogels naar de til loeken kunnen. Naast het opzetten van een zwelletil wie de jood op de nationale BMFeestdag ook omdenken voor het plantje van lietse stroeken en bjemkes. Ja, dat is zonder maar.